leuk dat je kijkt naar Jana TV. We zitten nu in de metro onderweg naar Shikendi. Ja, nu hoor je me waarschijnlijk weer. We zijn dus onderweg naar Shikendi en we gaan daar Aaron ontmoeten. Dus de vriend van Angel die hier woont. We are now at Bao Ximen. En hij wilde ons heel graag meten, dus dat gaan we dan ook doen, want we zijn hem echt heel verschuldigd, want door hem zijn we eigenlijk hier in Shanghai. Door hem wisten wij over die 144 uur regel. We moeten eruit. Oh, en we moeten eruit. We zijn nu net gearriveerd in Shikendi en we proberen een Starbucks te vinden, want daar hebben we dus eigenlijk afgesproken. Gelukkig is hier een Costa Coffee tent. Waar we gewoon internet kunnen hasselen. Dus we hebben Aaron even geappt om te vragen waar het nou precies is. En dan kunnen we meeten. Maar het is best wel een mooie buurt. Het zou vandaag eigenlijk de hele dag regenen. Dus ik heb me er een beetje op voorbereid. Ik heb echt heel veel lagen. Ik heb zelfs 2 broeken aan, zo erg is het. Maar dit is de area. Allemaal leuke straatjes. We zitten nu in een hele local restaurantje. Dat is echt heel mooi. En we hebben met Aaron gemiet. Hij heeft zijn hond meegenomen. Nabien! Hey! Wat is dat? En we hebben even wat eten besteld. Dat was wel heel grappig, want ik zei ik ben heel erg in voor local. Ik bedoel, hallo, je bent in Shanghai, dan ga je toch lekker local eten. En toen zei Aaron, oh, ik denk dat het te local is. Want hij wil echt heel fancy eten. Dat is echt super funny. Maar ik had zoiets van, nee, ik wil gewoon lekker local. Of het nou goedkoop is of niet. Als het goed is gereed, dan is het goed gereed. En het was dus een goed gereden restaurant. This is Aaron, guys. I'm vlogging. I hope you don't mind. Yeah, it's okay. Okay. I mind, but it's okay. Sorry. Later. If you don't, I can cut it out. No, I was joking. Unfortunately, I do it in Dutch. So, okay. If I'm talking to you, I'll be talking English, but otherwise, I'll be talking Dutch. Love you. Do you have a toilet here? We lopen nu richting de French concession vanuit Shikendi. En super mooi hier. Het is veel meer local. Je ziet als het goed is ook bijna geen toeristen. Eigenlijk geen toeristen. En dat komt omdat Aaron zei dat hij ons ook gewoon een beetje de off-the-beaten road wil laten zien natuurlijk. Dus Aaron was een voormalig huisgenoot van Angel. Toen Angel hier een jaar lang heeft gewoond in Shanghai. En hij heeft ons ook echt geholpen en hij is super lief en zijn hond is super leuk. Het is echt heel mooi hier. En het is heel netjes. Ik had niet verwacht, tot de dag van vandaag had ik niet verwacht dat Shanghai zo netjes was. Kijk, schoon. We zijn nu op een area beland, hier in French Concession, wat een eigen gehele straat is, met allemaal barretjes en plekjes om te eten, waar je lekker koffie kan drinken en waar je eigenlijk gewoon lekker ook nog even kan werken. Het is echt heel grappig om zoiets te zien, want het lijkt eigenlijk een beetje op Nederland. Met al die cafeetjes en barretjes. Super leuk, super schattig. Dat is ja. Kom hier. We zitten nu in een cafeetje, het heet De Inter. En we gaan even gezellig aan de koffie en broodje. En hij heeft een super leuk rondgeleid. Nabian, zijn hond, krijgt zoveel aandacht uit. Yeah, really happy doggy. Hey. We hebben heerlijk gezeten en we gaan nu gewoon weer even een rondje lopen. Namens de French Concession.
De reden waarom het hier zo... Ja, het ziet er gewoon heel anders uit. En de reden waarom is omdat heel veel... Kijk. De reden waarom het er zo anders uitziet als ik had gedacht, is omdat natuurlijk heel veel landen zich hier hebben gevestigd. Dus Fransen, daarom heet dit hier de French Concession. Maar je hebt ook gewoon Duits gebied, Brits gebied. Brits gebied is voornamelijk bekend bij de band. Dat is allemaal Britse gebouwen. En het gaat ze maar door. Dus soms kijk ik echt naar gebouwen en dan denk ik echt van, het is niet Chinees. En dan heb je ook hele typische Chinese gebouwen. Dus het is heel mooi. Ik vind het echt een aparte cultuur. We zitten nu in een Uber-auto en we worden gebracht naar Barbarossa, waar we hebben afgesproken met Farah. En Aaron has been such a lovely host. En naar Biento. Such a lovely dog. Thank you so much for everything. You're welcome. Dus hierna gaan we naar Barbarossa en dan met Farah even weer afspreken. En dan weet ik niet wat we gaan doen. Maar het was echt een hele leuke dag. Lekker gezellig gepraat. We zijn net klaar bij Aaron. En we zijn gedropt bij Barbarossa. En we hebben geniet met Farah en haar klasgenoot. This is... Sorry, what's your name again? Ania from Washington D.C. We're just meeting up and gewoon lekker cocktailtjes drinken. It is happy hour, so you know what it means. Hierna gaan we lekker wat eten. Als het goed is bij Din Tai Fung, we weten het nog niet zeker. Maar voor nu gewoon even lekker chillen, laid back. En we gaan gewoon even genieten. En you know the drill. Ik ben best wel moe van het lopen. En ook omdat ik niet heb geslapen. Omdat Angel is gaan snurken. En zelfs nog boos wordt als ik hem wakker maak. Dat is echt grappig. Ik heb echt lekker geslapen. Nee, we gaan gewoon even genieten. Ik heb de lychee... Wat heb ik nou ook weer? Lychee martini. Farah heeft de raspberry martini. What did you have again? I forgot. Oh, this is a passion fruit mojito. Passion fruit mojito. En Angel heeft de Jack Daniels. En dan zien we wel hoe ver we doorgaan. All right. Oh man, we zitten nu in een restaurant. Het is echt al richting de... What time is it? Het is echt al richting de 8:30. En we hebben honger, dus we gaan eten. En we hebben ergens in een local straatje, in een local restaurant, hebben we local food besteld. En dat gaan we dan ook eten. We hebben voor nu... What do we have? What is this? Sizzling beef. We have beans. We gaan nog rijst en dergelijke krijgen. Ik film de rest zo wel, maar dat komt wel. En dan gaan we gewoon lekker eten. Yummy. En iedereen is heel stil. En dat is heel frustrerend. Like, why are you quiet when I'm vlogging? That's really annoying. We hebben nu alles binnen. En ook de tenten. You love these, right? We are too. Want ik heb het nog niet in de avond gezien natuurlijk. Dus dan zie je de skyline met alle mooie lichtjes ofzo. We zien het tomorrow, yeah? Really? Bye. Bye. It was such a pleasure meeting you guys. They're please coming keep back in contact. I've been here. Have fun, eh? Okay. Thank you. Bye guys. It was fun. Thanks. Ja, dus wij gaan dus alleen, want hun lekker naar huis. Maar wij hebben natuurlijk... Gewoon de drang om zo'n weinig filmer te zien. Zij wonen hier, dus dat is een ander verhaal. Gezellige dag. Ja. Drukke dag. Friendly companionship. Dat was het vooral. Even wat anders naast al dat sightseeing. Alhoewel, we hebben de French Concession wel best wel... Helemaal uitgelopen. Helemaal uitgelopen, inderdaad. Het is heel anders dan die old French Concession deal. Maar het was wel echt mooi. Alright, man oh man. We zijn nu weer bij Nanjing in de avond. En dit is dus een van de grootste en langste winkelstraten hier in Shanghai.
It's a maze balls. Exactly. Yeah. Het is gewoon het winkelstraatje. En het is beautiful. Check hun Apple Store. It's gigantic. It's huge. Dit is een Apple Store. Hoe dan? Het is zo groot. Het is echt ziek. Oh. Ik wil hier wonen. Hallo, tjus. Fies. Alsjeblieft. Tje. Waarom? Het is mooi. Wat is het verschil met Kuala Lumpur en zo? Oh, er is zoveel moois hier. Ik dacht gewoon... Nee, ik kan het gewoon niet uitleggen. Je had een andere verwachting. Hè? Dit is gewoon echt een metropolitan. Ik dacht dat Kuala Lumpur gewoon een lekkere grote stad was. Maar dit is echt een metropolitan. Veel meer cultuur, veel meer shopping, veel meer gewoon mooi. Het enige is hier de smog, echt waar. Okay, let's walk. Let's walk, walk. Not talk the talk. Yes, we do. Gucci. So Gucci. Oh jongens, de band is zo mooi hè. Zou ik het toch als sneak peek laten zien? Oh, we gaan lopen. Oh my god guys, we zijn serieus gewoon te laat hè. Vergeet niet, de toren. 1 minuut te laat. We zijn serieus 1 minuut te laat. Ik had net nog een sneak peek laten zien. En toen kwamen we hier dus aan. En toen ging hij uit. Hij gaat... Het gaat gewoon uit om 10 uur. Echt zo stom. Dus zeg maar, kijk, wacht, ik kan wel de skyline laten zien, maar die toren alle hier. Alle torens gaan uit, hè? Oh, alle torens. Oh ja, alles gaat uit om 10 uur, dus ik kan geen mooie foto's maken. We gaan het morgen nog een keer proberen. Ja, morgenavond. Ja. Dit is dus te vergelijken met een augurk, maar dan...